Zo, oh nee, zo. Oh. Het is 4:30 in de ochtend. Wij zijn al een uurtje onderweg geweest naar Eindhoven Airport. Maar wij gaan zo meteen op vakantie. Ja! En daar hebben we er zin in. Waar gaan we naartoe? Marrakesh. Nee, we weten het nog niet. We hadden wel de weersverwachting, die was nog bijgesteld. Naar 40 graden. Dus, Maar ja, we hebben een surprise vakantie geboekt. En we gaan zo meteen te horen krijgen. Waar naartoe? Kom, opschieten. Ik ben bang dat ik te laat kom. We zijn wel al een uur te vroeg. ja, maar ja, dat is... Wij hebben controledwang. Wij moeten dat doen. En ja, we gaan wat vloggen. We doen wat leuke dingetjes laten zien. Maar ik ga niet te veel editen. Want daar heb ik allemaal geen tijd en geen zin in. Burn-out. Ja, wij gaan gewoon gezellig alles laten zien hoe het gewoon is. Ja. En dan hoeft niet alles geëdit te worden. Gewoon achter elkaar plakken die handen. Ja. Zo mensen, nog een kwartiertje en dan mogen we de kraskaart openmaken. Wat wil je weer mijn adres laten zien? Stuur fanmail. P.O.Box. Heb je eigenlijk een vermoeden? Zwarte Ventura. Nee, ik denk wel richting Italië, Spanje. Maar ja, de eerste dag wordt 41 graden. Dus het kan net zo goed Egypte zijn. Nee, we blijven in Europa. Dus ik weet het niet. Oh, hoe lang nog? Dit is spannend. Langs de 9 minuten van mijn Ja, echt hè. Waarvoor is dat? terugrijden. Oh ja, daar zitten de boardingspassen in van terug. Dus als we daarin hadden gespiekt, dan wisten we waar we naartoe gingen. Maar ja, Maar hij zit nog helemaal dicht. hij zit nog helemaal dicht. En naar jou? En de Het is nog 38 seconden. En naar jou? En de En we hebben kotsneiging. Ja, echt hè. Oh. Ik ken dus helemaal niet mijn schermpje. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, We weten het over 4 4, seconden. Oh nee, nog... 3, 2, 1. Ja. Oké, Dan mogen we de code gaan we invoeren. gaan nu krascode doen. 3. 3, Oh, ik heb zweetvingers. 8. Ik moet kotsen. Oké. 3. Ja. En nou? Hallo. En de last one. Daar gaan we. 9. De 9. Ben je er klaar voor? Ja, unlock your trip. 3, 2, 1. G5, 4, 3, 2, 1. Nice! Dat is leuk. Ben ik nog nooit geweest. Waar ligt dat? Je zei het ook nog, je hebt er lopen zoeken. Nee. Oh, bijna. Wat gaaf. Ik ben... Maar ik weet daar niets over. We gaan even researchen. Ja, echt hè. Oh nee, dan moet je... En nou op. En nou op. Lekker aan de Prosecco. Nou, proost. Het is al laat voor ons, het is al 8 uur. Ja, we zijn 2 uur te laat met drinken, maar ja. Zo, we zijn heerlijk wezen terrassen. Kan je nog recht lopen? Kan je nog recht We lopen? hebben ons ook omgekleed. Ja, oh ja, we hebben ons ook omgekleed. Hallo, hier wordt het 40 graden en wij kwamen met een lange broek aan. Ja, wij wisten niet waar we naartoe moesten. Dus, nou ja, dat. En nu gaan we proberen in te checken. Eigenlijk zijn we een uurtje te vroeg, maar we gaan het proberen. Wat is dat kabaal hier allemaal? Cockroaches. La cucaracha. Het zijn van die beestjes, hè? Van die, ja, ja. kevers of wat zijn dat? Krekels. Ja, zoiets. Kom, Paris Hilton. 203 zei hij, hè? Ja. Oh, wat leuk. Daar moeten we heen. Zo, de enige weg waar Oh, wat gezellig. zussen. Ik moet ook even vloggen. 203, ik ben er al. Kijk hoe leuk, mensen. Oh, wat gezellig. Jij mag het doen. Jij bent de koningin van de kamers. Toen word ik heel kriegel. En?
Oh, gee. Oh my god. Oh, ik ben zo blij. Oh my god, kijk je. Oh, wat mooi. Oh, wat hebben we dit goed. Kom knuffelen. Oh. Gee, badkamer, alles. Wauw. Nou joh, kijk ons hotel. Het is een patio. Super gezellig. Oh, we zijn hier zo blij mee. Ja, echt hoor. Ik ga slapen. Wij zijn dus de tanden poetsen. Ik ben eventjes mijn mond aan het spoelen. Maar goed, mijn tanden die zijn helemaal gebleekt aan het spoelen hier. Ja. Ruik. Er zit gewoon een fles chloor in. Lekker. Oh my god, wat is dit heerlijk! I love it! Oh. Nestelings ervan. Ja, gewoon een surprise vakantie en dan dit krijgen. Ja, chill. Boah. Echt heel mooi. Ik ben zo blij. Ik ben ook echt blij. Echt geweldig. Ik ga wel die airco aangooien hoor. Even kijken. Start. Hij doet het al 20 graden. Of is je dat te koud of te warm? 16! Ze wil me gewoon kapot vriezen. Schat, hoe werkt dit? Oh, nou. Hij gaat niet onder de 18 graden. Dit is alles. Prima. Waar moeten we heen? Daar lopen we dan, door Seville, ja. Nee, Zeg ik dat eigenlijk goed zo? Sevilla. Ja, of Seville, zeggen ze ook? I don't know. Hij heeft al 2 keer gezegd dat we in Valencia zaten. Ik ben helemaal van de wap af, mensen. I don't know. Ik weet niet hoe ik daarbij kom. Echt niet. We zijn nou Allemaal eventjes... hetzelfde daar. Ja, ja, inderdaad. We zijn door de stad aan het lopen. Ja. Heerlijk, mooi, prachtig. Echt geweldig. Allemaal authentieke huisjes. Ja, tof. Heel leuk. Heel mooi. En schoon. Ja. Fijn. En we hebben veel gegeten, of course. Veel gedronken, maar er kan nog wel wat bij hoor. We moeten goed... Boah, ik ben het verbranden, man. Hallo! Jongens, ze zitten zelfs hier! Help! Nou, we zijn dus nu, het is nu een uurtje of 10:15. En nu begint het eigenlijk hier pas. Want nu is het eigenlijk een beetje cool, dus je ziet daar allemaal mensen. En we zaten hier vanmiddag om, ja wat was het, 11 uur. Geen hond. Dus iedereen slaapt 's middags en nu Ja. komt iedereen naar buiten. Super gezellig en druk. We zitten echt midden in het centrum. Ja. Echt super chill. Leuk, leuke kroegjes, barretjes, eten, drinken. Lieve mensen, besef even, deze vlogs gooi ik gewoon via mijn telefoon zo het internet op. Dus ja, sorry als het niet helemaal goed geëdit is. Maar ja, goed, ik probeer toch mijn best te doen om zoveel mogelijk te laten zien. Jullie kunnen hem ook gewoon volgen op Instagram, Peter Nouts. En daar, ja, daar doe ik ook Insta-stories. Dus hartstikke gezellig. Oh ja, allemaal mooi hier. Ja. Het is echt, waar is ons hotel eigenlijk? Helemaal rechtdoor. Oh, boah, dat is echt een grote, lange stip hier, hè? Ja, Maar hier gaan wij wel flink feesten nog. dat denk ik ook. Het terras is open. Snel. Ik moet eerst poepen. Nou, proost. Proost, schat. Wat heb je? Sex on the beach, of course. Ik heb een mojito. Maar er is geen strand hier. Sex on the playa. Dat is ook een strand. Oh, daar zitten we dan, jongens, op het dakterras. Heerlijk. Dit is het einde van de vlog. Ga naar bed, mensen. Het waren er toch meer dan 3.